Even ja. Odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Po mag dit tapas zonder bakanasa, zonder mata, zonder brekting. Met baro die met tako die na neva ta. Ik ga mijn camera even opschuiven naar dit kant zo. De amas doen bam. Ja. Mensen, odi grind na ngale speki pasi. Met bar odi met tak odi na neva ta. Obia gado konfo kawa camera voor mensen. Ik ben iemand anders aan het gaan. Obia Markinovian, vandaag is 17 augustus 2025. Mensen, ik ben niemand anders dan ik heb gezegd. Mina Kovo na mi en mina Kovo en mina Yoka na mi. Mensen, vandaag kreeg ik van Taki tide na zonde. Wat mooi day, wat mooi bakken na ons. Ik ben even een beetje laat, omdat die like van mi be Taki a computer mi be een broko en dan ano be broko een story. Een story de ete maar mi zitten kom. Mi doe alles zo fast dat muziek mi be go baka en put alles aan baka in een computer, zit alle de software baka. En zodoende even weer een story of een story de kan de mi no sabi maar even een story de omek mi sabi maar in elk geval mi doe een pisitory na een man die zie al heel tijdje al. En ik go, mi denk ik go, maar dat gaat mensen. Mensen, Bras is dat tide. Wat tak abra a change van walibis maar a change te sonte comfort de ne tapo want dat solicit soms maar no sabi maar solicit maar sabi soms na solicit maar kashi. Mami wan parodi alas para pela serana kodre. Pou de na seranang evuda para evuda nikeri san maka bofro broko ponde si palwini drita beetje lange tabetje lili dorp onverwacht ala de pres dape. Comité Pombo te rango passi alla representante abra brochi en bene sa para mario gultik iedereen en gultik matse peroti mi mara pena ini ta para kilometer achter dat beroen en alles ma is na ko de baru wa bi ori in program akovo now wie zijn mensen wie sani akovo now wie sani en wie na akovo en ik groet iedereen daar zo in Frans ja ook alles spreken na sa passi Celine Afrika alles para me baru wa bi ori en ik groet iedereen die zo in Amerika na New York ja me ke baru en dape sisa teresa na pena ini Miami, odi, en alles wat dan is in Amerika, bij Baron, en New Jersey, bij Baron, allemaal biggie, odi, in een programma comfort. Nou, wie zijn en dan is rechtstreeks naar Europa, voor iedereen dat zo in Zwolle, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Arnhem, Utrecht, Lelystad, Bikarbaka, alle foto, en bebere dapen, met Baron, dat biggie, odi, analyst, biggie, en alle president, dat dat is Amerika, met Baron, biggie, odi, in een programma comfort. Nou, wie zijn die tien tappen, bakan, die zullen maar dan Nicky Europe, Uderape, en die dat in Guyana, odi, en met Baron, maar nee, dat moest de Frankrijk. En we balans brapen op die Frankrijk. Maar we gaan het hier op die en ik iedereen dat zo in. België, Hollando. Connie, alles brapen odi Kathleen Patrick odi les speaking line nanga sakawasi. Me pa wa bigi odi tire na programma ko da wisani. En daar je telefoon die komt dat is maar bij me no. De maar elke maar Robbie Morgan stel van toe Robbie kom je even mensen. Dan odi bala. Oké, kom je dat one taki akade internet want just some internet de mooi boom. Maar je eerder me no boom toch? Kom eens, ik praat even. Oké, maar oh ja, mensen, ik ben even bezig met Stuko. Oké, kom hier, Stuko. Maar mijn kindje Asani, ik kan geluid, ik kon er even wel. Maar, no, mijn krak, te betek nu de kraken. Kom ik even, tangan nu de, maar jaso mine shino wan pisitori angasati. Nee. Sinoti, alasa messi de up-to-date. Tak ik krijg me kwam sani wan geluid. Oh, ook geluid neko. Mensen. Wacht even hè.
Mi van weg baka. Oké, nou, mi deed hè. Met Taki, maar met logo even staan aan probleem. Dus ik ben even bezig met herstellen voor staan die mensen. En als ik kan stem staan die mij komen, vallen weg. Mi is je, mine, ten houden ik vraag je nou. Mine, maar mine, si apisi dat die ja zo. Na, dat me vallen weg. Maar, nee, mine, si asa dat de, geluid met de boom, maar, mine sap sana apisi dat die. Mensen branchen zijn met ons op, even wat zijn probleem, even hier, mitaki, geluid even weg. En ik heb gewoon zo krak geluid. Yeah, maar mine maar kom je sana sani, dan mo sani ya brada. Mo kita po misani. Ja, oké, boleh speak. Grata itu. Oké. Mensen, even ik ben bezig met het geluid wat brada met ik wel motoren dit maar ook dat misleven. Mensen, even we gaan door met het programma. Even wat kijken als wat broer. Sorry dat ik wat met artimis misleven nog de. En mo luko sa. Oh, brada me ati no de me shimi se vita pa presi no de maar me ra khale bu na mi ja sa pa emi ko tap YouTube mi se me ra khale even maar akra ka khale me ra khale mensen kijk wat er gaande is met de storing me zit even story even maar even sa probleem even me sabi ik maar zit er no de maar ik ga even daar kijken sana apisitori astoren de astoren de eigenlijk desktop mensen hebben dat ook hoor ja mensen ik weet dat het werken mi Swiss even ik tapan terapli mensen hebben dat ook gewoon maar loko even apistori ook even een beetje sanity maar mensen hebben dat ook mensen ik kijk even wat ik doe dat gaat veranderen en mi change ik het apa en ook de meneer is omdat ik doe en dan is het gelijk werk nog wel dat is het gelijk gegaan maar mensen hebben gelijk go ik maar ik heb even weer was als ik moet even komen audio mic this Microsoft to high definition microphone. Mulu dat die OJP mensen met. Maar sabi apa tadi sa nog sa sa gimana natin ulo and gimana natin maar di stream. Maar binnen sabi dat er ook een beetje even. Ik vind dat. Ja, bij mensen, maar ik ben even bezig met om het geluid te stellen. Ik denk ik ben boom, ik ben altijd van eerder. Maar ik van praat ik wat ik kijk even ook zo staan. Ik kan doen juist en precies aan met je. Ik kom en met taki en ik go. Was tot Sunday samen maar sabi sana maar in ieder geval wat kijken wat er is en dat gaan we even door met wat dan even zitten op het op 10 jaar zo apply en dan ik kijk recording pad bla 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 met audio kom je doen maar doen play this funny play the mic mic reader mic opportunity mensen, ik ben even bezig mensen. Ik kijk als alles goed kan gaan, als het gaat werken. Ik weet het niet, maar ik probeer even dat te doen. En moet ik goed alles van kan. Dat zou je mensen. Ik geluid ik weet toe en ik zie geluid met helemaal slap. Helemaal sterk, maar ik kijk als dat misschien gaat lukken, als dat misschien goed is, weet ik het helemaal niet mensen. Ik probeer dat even te herstellen, maar ik moet even kijken wat we gaan doen. En ik luister, ik hoor me voorlopig niet. En met je internet, ik weet. En dat is aan de wabos aan die mensen. De mensen ik weet niet wat ik ga doen. Even long programma zal ik even doen. Het weet is de beter, wat ik mag de beter. Nu kan ik het niet meer, maar het is heel zacht. Met oppakkelijk moet eraan. Mensen, met je app, kan je naar mijn internet jassen. Alle problemen. Gaan als het gaat werken. Ik weet het niet. Mensen, hoe de
Sana mo tap one sa even ik als dat sa EP mensen. En mijn geluid is weet je en mijn geluid mee de helemaal slap. En de helemaal sterk, maar ik kijk als dat misschien gaat lukken, bij je ziet dan kijk ik als deze mic goed is of niet. Maar mijn internet heeft alle wijze kunnen als dat even te herstellen, maar ik had dat uno internet dat ik nog staan niet, maar mensen. Ik wil me verlopen. Mensen, ik wil te gaan inzetten, is wat we gaan doen. Wat we maar het lijkt dat het internet inderdaad gaat, maar ja, mijn internet valt ook weg, dus ik ben als dat het probleem is. Het is een beetje lastig mensen met dit ding, want ik weet niet als dat het probleem is, maar ik moet even kijken, ik weet niet als het internet van mij is of als het internet is op wat, maar internet weet ik niet op wat. Ik kan ook toe. Mensen, ik ga even wat doen, wat is het? Dan kijken we hoe alles gaat. Het lijkt helemaal niet wijs. Het internet is storend. Ik weet als ik dat ik aan het internet vermoed. Ik denk dat het internet is, ja, maar ik weet als het mijn internet is, of is het de even gaan pipa kijken, wat ik nou zeggen. Passie. Dan kan ik niet meer gaan aankletsen. Ik kan het niet aanraken. Ik denk dat het internet ik weet dat het keuze is, of waar het eigenlijk is, maar de internet zit hier vast. Dan moet ik even kijken, wat was eigenlijk. Mensen even hebben, ik was daar even snel, dus ik zal even